De Ljouwerter waren opricht in 1952. Maar die allereerste kranten van Doe liek het in niet meer op de Ljouwerter zoals wij hem nog kennen. Iedereen die het erover dat de Ljouwerter kranten vanaf het allereerste moment als tabloid op een markt kwamen. Nou, je ziet het nou. Dit is werkelijk de eerste side van de Ljouwerter krant uit 1952. Het is nog lietser dan A4, een kopieerpapier. In de rif van de tijd waren de kranten hield het grutter. Ondertussen zaneem de broadsheet formaat van nou. Maar dat formaat voldocht niet meer. De lezer wil wat oors. We weten 100% zeker dat de waardering van lezers voor tabloid heel groot is. We hebben er ook lezersonderzoeken naar die. Nou, dus juist nou wel een eerste campagne waar we mee begonnen binnen. We hebben nu al 3000 nieuwe proefabonnees binnen. Extra lezers die de kranten goed broeken kunnen. Uit de laatste cijfers over de oplagers van kranten blijkt dat de Ljouwerter in een tijd op na een paar duizend abonnees kwijtrek is. Een oerskekeling op tabloidformaat maakt die veromgang dus keren. Maar het budget meer dan alleen nog het omzetten van de drukpassen. Vorming van een tabloid, het maatje van een tabloid, luistert volle nauwer. De planning is volle belangrijker. Dus verslagjouwers moeten eerder weten wat de lengte en het plak van hun verhaal in de kranten wordt. Joen zullen de journalisten en opmakers voor het eerst echt aan de slag maken naar een formaat. Al haar zal even oefenen. Het is voor een pad is het een avontuur, maar we hebben 2 weken geleden een sneurskranten maken en dat is heel goed voor ons. Morgen valt het resultaat op een matte. Je hoort nog één keer een grutte kranten, maar voor één keer de kranten zelfs als grustenijs.